En in hoeverre ben je blij dat de transferperiode voorbij is? Ja, daar ben ik wel blij om. Dat is toch een hele hectische periode geweest de laatste weken. Zoeken naar spelers, wisselingen, nog interesse voor je eigen spelers. En hoe je dat ook weer bent of keert, je weet niet wat je uiteindelijk je selectie wordt. En het geeft ook wel een bepaalde onrust. Nou, dat is nu voorbij. We weten wie we hebben en wie er zijn gebleven en wie erbij zijn gekomen. Ja, nu is het voor ons zaak om proberen zo snel mogelijk daar een hecht team van te maken. Te zorgen dat we de speelwijze snel onder de knie krijgen. Nou, daar ben ik wel heel nieuwsgierig naar hoe dat gaat. Ik ben ook wel nieuwsgierig naar een aantal nieuwelingen die ik natuurlijk ook niet heel erg goed ken. Ja, er is genoeg gezegd en geschreven over de verschillende nationaliteiten. Maar jij ziet de jongens elke dag. Ja. Wat voor groep hebben wij nou precies? Nou ja, dat is nog wel even moeilijk in te schatten, want daarvoor is de groep nog redelijk kort bij elkaar. Ja, er is natuurlijk heel veel gezegd over buitenlandse spelers. En dat begrijp ik ook, dat begrijp ik heel goed. Uiteindelijk wil je het liefst een Nederlandstalige, een groep met alleen maar Nederlanders. Maar dat is, ja, dat is in deze tijd gewoon een utopie. Omdat heel veel Nederlandse jongens gewoon voor ons niet te halen zijn. Die kunnen in het buitenland veel meer geld verdienen. We hebben met heel veel Nederlandse jongens gesproken, geprobeerd hier naartoe te halen. Alleen, ja, dat zijn vaak jongens die wel keuzes hebben. En die keuzes liggen vaak in het buitenland, waar gewoon meer te verdienen is. Dus dat moet je accepteren. En dan kom je ook in een andere categorie spelers terecht. En dat zijn toch vaak buitenlandse jongens. Talentvolle jongens. Nou, dus nogmaals, heel benieuwd hoe zij zich aanpassen, hoe zij daaraan werken. Nou, we werken hard om iedereen op taalles te krijgen en zo snel mogelijk alles onder de knie te krijgen. Voetbaltermen moeten zo snel mogelijk in het Nederlands leren. Voor de rest moet iedereen gewoon zich goed kunnen uitdrukken en goed Engels kunnen verstaan. En dat is belangrijk. Dus wat dat betreft zijn we ook daar keihard mee bezig. Je hebt nou 3 wedstrijden gehad. Ja. Wat waren nou de belangrijkste leerpunten voor ons elftal? Ja, ik vind dat wij in die 3 wedstrijden in een aantal momenten gewoon niet alert genoeg zijn geweest. En niet snel genoeg hebben doorgehad van hey, nu moet het gebeuren en nu moet je er zijn en nu moet je klaar zijn. En dat geldt bijvoorbeeld tegen Excelsior met een spelervatting. Dat geldt bijvoorbeeld in de eerste paar minuten tegen Utrecht, dat je weet wat er daar gaat gebeuren. Maar dat je er toch op de een of andere manier niet voor elkaar krijgt om te doen wat we hebben afgesproken. En het geldt ook voor Feyenoord uit, waar je eigenlijk goed aan die wedstrijd begint, maar de wedstrijd in 8 minuten gewoon compleet weggeeft. Ja, dat zijn momenten of periodes in de wedstrijd waarin het verschil tussen wat we kunnen en wat we laten zien veel te groot is. Het was interlandweekend. En ja. Wat doet een trainer dan? Voetbal kijken, ook. Dus nee, ik heb natuurlijk het Nederlands elftal gevolgd. Ik heb Jong Oranje gezien en... Nou, mijn eigen zoon is weg met onder 19, dus we hebben hadden tijd met z'n tweeën. En dan, die doet ook gewoon lekker niks. Ook een filmpje wezen kijken, naar vrienden geweest, bruiloft gehad. Dus allerlei dingen doe je, kom je ook weer eens een keer aan toe. Dus wat dat betreft is het ook wel lekker om af en toe eens even je zinnen te verzetten. Maar ja, je kijkt toch ook altijd weer voetbal. Dus dat is dat blijft altijd. Nu is het maandag. Ja. Knallen. Ja, zeker. Nee, we gaan lekker aan de slag. Wat ik zei, we weten nu wie we aan boord hebben. We hebben bijna geen geblesseerden, dus dat willen we heel graag zo houden. Dus de groep is groot, er komt meer concurrentie. We mogen het nu laten zien.